Het wordt 5-2 en op die staan en op een 6 pakt. Maar dit is een fantastische boppenslag. Imke van der Leest de oerwinning van haar de treden van de oorlog de eerste van deze 44e PC. Het is alweer 6 jaar dat keerster Louise Krol van Ije de Froljes PC won. Mai Jeanette Winia en Imke van der Leest zorgen ze in 2017 voor een verrassing. Maar zo'n die tijd ziet het haar lichamelijk net mee. Het komt eigenlijk omdat ik in 2018 een schouderblessure ben opgelopen. En toen ben ik op les met Stefan in contact kwam. En die had eigenlijk hele plannen maken om gewoon zo topfit ons seizoen te beginnen. Dus ik ben hier wekelijks hier te vinden. Nou, je zit vooral naar mijn schouder van, heb ik daar nog les van na het weekend? Of nou ja, ben daar dingen in nou beperkt. Maar vooral ik heel veel trainen, krachttrainen wel. Die is gevoelig. Herkenbaar? Ja, het is wel een beetje topsport eigen. Hè. Topsport gaat samen met wel wat lichamelijke klachten. Ook problematiek. Hè. Elke sport heeft wel zijn eigen specifieke klachten. En bij kaatsen is het toch vaak wel de schouder, elleboog of pols. Hè. Toch wel vaak in de slagkant. Bij Louise is ook soortgelijk iets aan de hand waar ze al heel lang mee speelde. En wij hebben geprobeerd daar wat meer grip op te kunnen krijgen. Het liep het nou eindelijk de goede kant op te gaan. Ze krijgt van de Froljes PC in Weidem. En dus is de vraag wat wij morgen van haar verwachten maaien. Ja, we zitten er heel tijd wat zin te hikken. We zijn heel tijd wel wat twarren. En de laatste weken ben we wat, gewoon altijd te noemen twa. Maar ja, we kunnen op dit moment nog net winnen van het partuur van Ilse. En dat is wel jammer. Maar ja, hun winnen op dit moment gewoon heel goed. En dat is ook de klasse van hun en een keer respect voor haar. En dus dwan litten wat je willen. Maar je moet gewoon waar je goed wijzen. En dan hoop ik het dus kant op te rollen. Want er kan van alles gebeuren natuurlijk. Ja, zeker. Het is een bijzondere dag worden. En dat in 2020 nou dat ik wil zien dat je als onderdag best wel 4 komt. Dus daar gaan we nou ook voor. Is het er klaar voor? Ja, zeker. Klein ongemakje vlak een aantal weken geleden. Maar ze is hartstikke sterk weer teruggekomen daarvan. En als je mij vraagt is ze er volledig klaar voor. In de eerste omloop nemen Louise Krol, Annette Haan en Jeanette Winia het op tegen Annelien Broersma, Rikst Winia en Anna Djoeke Dijkstra.